Transpiratievlekken. Nou, t-shirtjes zijn er natuurlijk heel gevoelig voor. En ik krijg ook heel veel vragen van... Help Marja, hoe krijg ik die transpiratievlekken weg? Ik gebruik goudgroene zeep. Dat is vloeibaar. En daar smeer ik het t-shirt onder de oksels, meestal natuurlijk. Smeer ik dat in met de zeep. En dat vouw ik op. En doe het in de wasmachine en laat het dan gewoon wassen. Je kan het natuurlijk ook op een ouderwetse manier doen. Dan heb ik een emmertje, lauw water en wat Biotex groen. Hupsakee, mijn shirtjes erin. Dat laat ik een nachtje trekken. Volgende dag de wasmachine in. En weg zijn de vlekken en het ruikt weer heerlijk fris. Ik hoop dat dit weer een hele goede tip voor je is geweest. Dus like me. En wil je je abonneren, dan moet dat hieronder. Heb je zelf een goede tip? Vind ik altijd leuk. Nou, dag!